Welcome. This is the energy vibration lesson for the fifth sun, moon, and rising sign. It is the last week for the month for Januari. Week begins from 27 tot en met 2 januari. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive alignment van energy. Ik moet best wel zeggen, ik hoop voor jullie. It is a good week. Ik zie de offer of new love. Van een nieuw soulmate, twin flame, maar zoiets als deze persoon is niet te vertrouwen. Ik zie dat er is een vrouw, dat is een waterman, weeskal of tweeling, komt binnen om liefde om jou te offeren, maar is niet te vertrouwen. Ik zie heel veel communicatie tussen u en een familielid, dat is een stiermaker, een steenbok. En ik zie je offer deze persoon liefde, oké? However, het speelt uit in je leven. Ik zie dat jij deze persoon veel liefde offert, oké? Dus dit is positief en goed. Ik zie sommige van jullie gaat even uit. Jullie gaat even uit met je twin flame of je zielverwant, oké? En dit is best wel goed. Positive alignment of energy. Nou, we gaan even kijken. Ik zie dat jullie gaat communiceren. Dat je wil vooruit gaan. Oké, dus sommige van jullie kunnen zeggen tegen je partner, ja, ik wil deze relatie beëindigen en vooruit gaan in mijn leven. U kunt het zeggen. Of je partner gaat het tegen jou zeggen. Ik weet het niet, maar ik heb vice versa. Nou, whatever the issue en de situatie, zeg maar is goed, prima. Oké? Omdat sommige van jullie gaat realiseren dat het heeft mee te maken met geld. Ik ken dat jij gaat even tegen zeggen de persoon. Ja, ik wil een nieuwe start. Ik ben op zoek naar iemand nieuw of iets nieuws. Maar het is alleen omdat financieel zit je strak. En dat is de reden. En het is oké. Weet je, als je wil dat gaan doen, ja, doe maar. Weet je, dat is wel wat. Sommige van jullie wil gewoon een Batman persoon verlaten. Je realiseert, ik moet deze relatie beëindigen vanwege dat deze persoon heb alleen met mij connect vanwege doordat ik was financieel stabiel. En ik zie dat je gaat zeggen, oké, nou prima, het is goed. Ik zie dat je eindigt een cycle met een waterman. Vanwege dat je realiseert dat deze persoon was alleen in je leven voor geld, oké? Dat realiseer je dat deze persoon was alleen in je leven voor geld. Sommige van jullie, ik zie jullie besluiten om even te blijven en te blijven samen met de stiermaker of steenbok. Of ik zie dat jullie wil contact opnemen. Jullie gaat samen iets gaan opbouwen met een steenbok. En dit is best wel goed, omdat je krijgt een nieuwe kans. Oké, dus ik zie dat sommige van jullie gaat tegen een steenbok zeggen, weet je wat, ik ben nou vrij, zullen wij samen iets gaan opbouwen. En je gaat even samen met een steenbok. En dit is best wel goed. Goed positive alignment van energies, oké? Sommige van jullie, ik zie dat je oma, als je oma is een waterman, weeskal of tweeling. Als je oma is een tweeling, die gaat je helpen aan een nieuwe liefde bij te komen. En die kan sommige van jullie helpen met financial abundance. Dus als je oma was een tweeling, ik zie dat deze persoon gaat je helpen om financial stability te krijgen, maar ook nieuwe liefde voor sommige van jullie binnen te krijgen. Je hebt long-term stability, oké? En dat is best wel goed. Dus hier hebben wij die energie van de issue en de situatie. Dat heeft mee te maken met een waterman, weeskal of tweeling, waar jullie realiseren, misschien moet ik met deze persoon of misschien gaan vragen een nieuwe start met deze persoon, oké?
Ik zie, je hebt some enemies in een organisatie, institutie. Je hebt echt some vijand, maar die creëert burdens. En je gaat deze burdens tot een eind gaan beëindigen. Whoever je gaat dus doen, je gaat gewoon deze burden tot een eind gaan beëindigen. Oké? Dan hebben wij een situatie waar je eindigt een contract met een organisatie of institutie. Je beslist een contract met een organisatie en institutie te beëindigen. Whatever the reden is, ik zie dat sommige van jullie gaat ook helpen kennis of kinderen of familieleden financially. En dat is best wel goed, omdat de persoon gaat terug aan jou geven, oké? Nou, ik zie een tower moment en sommige van jullie hebben een issue, whether op de workfloor of in je privéleven en met een weegschaal mensen en een stiermaak of steenbok. En ik zie dat deze persoon wordt uit je leven verwijderen. Ik zie een issue met de vis en deze persoon een scorpionnetje, een crave persoon. Deze persoon wordt uit je leven gehaald, oké? Dus whatever the issue is, deze zijn jonge mensen ook. Dus whatever the issue en de situatie, maar deze mensen, een crave mensen en een jonge stiermaak of steenbok persoon zit je te vermijden. En opeens het tower moment komt voor sommige van jullie. Je gaat een weegschaal kwijtraken. Voor sommige van jullie, je raakt een jong stiermaak of steenbok. En voor sommige van jullie, je raakt kreven uit je leven in deze week. However dat speelt, ik ken issues dat hun 3 afcreëren in je leven. Je raakt ze uit je leven voor goed. Ik zie de 3 van Pentacles komen op en this is collaboration. En ik zie dat sommige van jullie dames gaat samen collaboreren met een scorpionnetje vrouw. Ik zie dat deze persoon gaat je even vragen als je wil samen met haar gaan werken. En ik zie dat dit wordt best wel goed oplossen, goed uitgekomen. En dit is best wel positief, oké? Dus whatever the issue en de situatie is, ik zie dat de wishing well, jullie krijgen de energie van de gewinste pond. En hier gaan je in deze week winsten en vragen voor wat je wil, omdat je gaat het best wel krijgen. Dames en heren, ik ga het even zeggen tegen u. Namaste, tot volgende keer. Geniet van de week, vismensen. Ik spreek jullie volgende keer.